De koning en zijn gekeind. Jeroen Bos, de grootste zoon van onze stad, maakt tegenwoordig nog altijd mensen hun je kop helemaal gek. Je kost het onderles zelfers allemaal mee, eigen ogen meemaken op de televisie. Op een vrijdagmiddag in de Sprokkelmaand. Het begon allemaal in onze eigen Sint-Jan. Die voorstelling van heel Nederland. De basiliek vol met bobo's, dat begreep de eigens ook wel. De bisschop, de burgervaaier, ministers, de commissaris van de koning. Maar ook de koning eigens waren erbij. Ook nog eens. Elke deel zo grutsig als een kameel met 3 bulten en 7 kleuren tandsteen. De hoofd zonder superbia, grutsigheid heel mooi bij elkaar gebracht. Persoonlijk vond ik al die vleesgeworden ontegeën die zo gek als het pert van Christus door dwars over het altaar heen debberde en banjerde wel een vergeemde schoon schouwspelletje. Neven nooit niet konden zoveel bambezoederij, de zonde luxuria, zo wel lustig over zo'n heilige plek zien lopen. Maar het hoogtepunt moest nog komen. Een dwaze omgang van gekken, lelijke beesten, duvels en een engel, happende vissen op poten en wat al niet meer, trok langs het almachtig gapend volk over de parade naar het museum in de Verderstraat. Niet te geloven. Het leek het voort wel of alle visioenen van Jeroen Bos in ene als duwekes tevoorschijn kwamen. Voorop in die optocht van braaiers en koegwauwzen liepen alle hoogwaardigheidsbekleers in hun allernetste zondagse pekskes te stralen en te pronken. Maar helemaal alleenig vooraan als 2 pronte hanen in het volle kieperen schreeuwen de koning van Oranje, krek eender als prins Amadeo Eiges met onze burgervaaier Rombouts. Die keek als peer van de muggenheuvel. Zouden Willem en Tonnies in het echt in de gaten gehad hebben? Zagen we hier eigenlijk niet zo'n beetje met z'n allen hedendaagse versie van het sprookje van de keizer zonder kleren voorbij komen? De Hollandse koning met ons eigen bosse gekeind op sjouw. Het was als himmels helletafreel. De Bos waar die een dag toch wel even heel, heel erg Bos. De koning en zijn gekeind. Jeroen Bos, de grootste zoon van onze stad, maakt tegenwoordig nog altijd mensen hun je kop helemaal gek. Uitroepteken. Je kost het onderles zelfers allemaal met uw eigen ogen meemaken. Op de televisie, Op een vrijdagmiddag
in de sprokkelmand. Punt. Het begon allemaal in onze eigen Sint-Jan, comma. Die voorstelling voor heel Nederland. Punt. De basiliek vol met bobo's, comma. Dat begrijpt de eigens ook wel. Punt. De bisschop, comma. De burgervaaier, comma. Ministers, comma. De commissaris van de koning, comma. Maar ook de koning eigens, comma. Waren erbij, comma. Ook nog eens, ook nog. Punt. Elke deen zo grutsig als een kameel met 3 bulten op 7 kleuren tandsteen. Punt. De hoofdzonde superbia, grutsigheid, heel mooi bij elkaar gebracht. Persoonlijk vond ik al die vleesgeworren om te geven die, comma, zo gek als het paard van Christus, comma, door dwars over het altaar heen debberde en banjerde, comma, wel een vergimmes schoon schouwspelke, punt. Never, nooit, niet konden zoveel bambejoerderij, liggend streepje, de zonde luxuria, liggend streepje, zo wellustig over zonden heilige plak zien lopen. Punt. Maar het hoogtepunt moest nog komen. Dubbele punt. Een dwazen omgang van gekken, comma, lelijke beesten, comma, duvels, comma, een engel, comma, happende vissen op poten en we al niet meer, comma, trok langs het aanmächtig gapend volk over de parade naar het museum in de Verwestraat. Punt. Niet te geloven. Uitroepteken. Het lekend vocht wel of alle visioenen van Jeroen Bos in ene als duvelkes de voorschijn kwamen. Punt. Voorop in die een optocht van Broijers en Koekwouzen liepen alle hoogwaardigheidsbekleers in hulli aldernetste zondagse pakskes te stralen en te pronken. Punt. Maar hemel alleenig vooraan, comma, als 2 pronte hanen in een volle kieperen, comma, schreeuwde de koning van Oranje, comma, krek eender als Prins Amadeo eigens, comma, met onze burgervaaier Rombouts, comma, die keek als peren van den Hummengeneuvel, punt. Zouden Willem en Tonies het echt niet in de gaten gehad hebben? Vraagteken. Zagen we hier eigenlijk niet zo'n beetje met z'n allen
een hedendaagse versie van het sprookje van de keizer zonder kleren voorbij komen? Vraagteken. Den Hollandse koning met ons eigen bosse gek eind op sjouw. Dubbele punt. Het waar als een hemels helle tafereel. Punt. Den Bos waar die een dag toch wel heel even heel, comma, heel aardig bos. Punt.